Bij het iepenje van de sluizen komt er altijd zeewetter mee. Dat zoute wetter zorgt voor verzilting van het loon en dus droogte. Gaan de sluizen minder vaak iepen, dan heb je minder last van droogte. Daarom worden de Tjerk-Hidde-sluizen bij Haas nou efficiënter gebruikt. Het gevolg zal wezen dat we mensen misschien iets langer wachten moeten voordat de kolk vol is en dat we minder snel gaan schutten. En dus de wachttijden iets langer gaan duren voordat de mensen dus geschud worden. De maatregel is tijdelijk, maar zal voor eerst net weer omdraaid worden. Bootje mensen moeten dus geduld hebben, lezen ze voor de sluizen van Haas. Tjerk-Hidde-sluis, goedemorgen. U mag zo meteen naar de grote sluis toe. Naar de grote sluis. We zijn op dit moment invarend aan de binnenkant en komen zo meteen naar u toe. Dank u wel, over en sluiten. De sluiswachter Duncan Offenberg had de watersporters wel begrip van de situatie. Communicatie is heel belangrijk op dit punt. Dus duidelijk communiceren naar de mensen toe. Het gaat iets langer duren. We gaan nu zo meteen schutten. Maar we hebben last van verdroging aan de binnenkant. Nou, en iedereen heeft het eigenlijk wel op tv gezien. Dus dat moet eigenlijk niet zo'n probleem zijn. Ik heb heel weinig klachten nog maar gehoord. Als de maatregel goed helpt in de droogte is lastig in te schatten. Er zal in alle gevallen volle minder zout wetter de provincie binnenkomen. Je moet rekening houden dat het een behoorlijk aantal schuttingen zal schelen. Als wij volle sluizen naar buiten brengen of volle sluizen naar binnen brengen met hoeveelheid boten. Ja, in percentages is het natuurlijk heel moeilijk uit te drukken. Maar het scheelt behoorlijk en het zal betekenen dat wij het beter kunnen controleren. Zowel voor het zoutgehalte in de sluis als de hoeveelheid water aan de binnenkant. Als het minder vaak iepenje van een sluis net genoeg vertuten docht, dan worden de regels nog verder aanscherpen. Dat zou een keer betekent dat het nog langer de wachttijden wordt, ja inderdaad. Maar dan betekent het misschien ook wel dat wij dus in de jongstien en de nachtelijke uren gaan schutten om dus toch nog de mensen in de kans te gaan om toch hun reis te vervolgen.